Dag beste YouTube-abonnees. Beaumonde Industry staat een jaar online en om dat te vieren heb ik een compilatie gemaakt van de bloopers en making-of video's van het voorbije jaar. Als je de volledige verhalen wil horen en nog veel meer, abonneer je dan op de Patreon-pagina van Beaumonde Industries. De link staat in iedere videobeschrijving. Zet ook even de ondertitelingen aan als je dat nog niet gedaan hebt. Op smartphone is het rechtsboven in de hoek bij de 3 bolletjes en op pc is het rechtsonder bij het tandwieltje. Daardoor zul je bepaalde dingen in deze video beter verstaan, ook als je er anders wel in slaagt mij goed te begrijpen. De bedoeling is dat mijn video's vlot overkomen, duidelijk zijn en aangenaam om naar te kijken. Maar dat is niet altijd even vanzelfsprekend. Vooral in het begin had ik vanaf de camera aanstond het gevoel alsof heel de wereld met me meekijkt door de lens. Nee, dat is niet waar, ik weet het. Na het filmen moet er nog gemonteerd worden en daarmee worden veel dingen opgelost. Toch is het belangrijk de tekst vlot te brengen, anders wordt het een beetje een zootje. Ik ben nogal een stresskip en veel eisend voor mezelf, maar toch probeer ik te relaxen. Oké, relax, relax. Relax. En mezelf aan te moedigen om gewoon verder te gaan naar de volgende scène. Oké, dat was niet zo slecht. Oké, dat was redelijk goed. Nog oké. Maar het is niet altijd even gemakkelijk. Nee. Nee. Nog oké. Nee. Nog oké. Ja, nee. Oké, wacht ik. Laatste keer. Zo kan ik je er nog wel een paar tonen, maar ik zal het je besparen. Een ander issue is, zoals je weet, het ownen van de tekst en hem brengen zoals ik het wil, zonder te blijven haperen. Haperen. Rozenbottels worden na het plukken ook wel eens een nacht ingevrozen. We gebruiken de... En ik probeer niet te veel dezelfde woorden te gebruiken als ik mijn tekst weer eens niet 100% volg. Rozen. Altijd maar rozen. Als je mij in mijn caravan gezien hebt, dan is je waarschijnlijk wel opgevallen dat er iets vreemds gebeurd is toen ik wou uitleggen dat er ook een lichte spijsverteringsbevorderende en krampstillende werking bekend is. Wel, ik ben het wel beginnen zeggen. Werking bekend, spijsverteringsbevorderende en er is ook een... Maar het is me niet gelukt. En ik heb het over het hoofdgezin. Het was ook wel een beetje een verwarrend moment voor me. Deze kruidenthee werkt op de koop toe, kalmerend op het zenuwstelsel, waarbij de lichten naar beneden komen. Ja, het leven is niet altijd even gemakkelijk. En video maken ook niet. Het kan zelfs levensgevaarlijk zijn. Ja, dat heb je goed gezien. Zorg er dus altijd voor dat je de blender goed dicht gedaan hebt. Ik was al een beetje gehaast, omdat de batterij van mijn camera bijna op was en ik dat deel van de video nog ermee wou filmen. Dan gebeuren zulke dingen. Gelukkig is het iets wat makkelijk opkuist, behalve dan de stukken klimop die in het stopcontact terechtgekomen zijn. Het water heb ik uit het stopcontact gehaald door er keukenrol in te proppen. En nu werkt alles weer prima. Of ja, het werkt zoals voorheen. Soms begin je ergens volle goede moed aan, maar dan blijkt niet alles te verlopen volgens plan. Pesticiden zijn niet de enige boosdoeners waardoor je je niet zo lekker zou kunnen voelen. Let ook op voor pesticiden, want je zou je er wel niet zo lekker van kunnen voelen. Maar wat zou het dan kunnen zijn? Het was geen gemakkelijke bevalling. En soms heb je een idee in je hoofd,
Maar dan blijkt de uitwerking toch anders te gaan als de vooropgestelde verwachtingen. Daar had ik een klein probleempje, omdat mijn hoofd er niet helemaal op stond. Dat wou ik nu vermijden en ik heb daar à la minuut een oplossing voor gevonden. Alright. Dat is beter, hè. We hebben namelijk een heel handig opstapje in de keuken, waar ik met mijn knieën op kan zitten, zodat ik beter in het beeld pas. Dat is inderdaad zeer goed om een harmonieus beeld te scheppen, maar niet zo goed voor de knieën. Eventjes verlossing zoeken. En daarna nog even doorbijten. Heel even maar. Au, au, au. Ah. En zeker niet aan de camera tonen dat je pijn hebt. Oké. Nu denk je zeker dat ik ze zie vliegen, omdat ik al dat werk voor niets doe en alles gratis op YouTube zet. Maar dat is niet waar. Ik ben Beaumonde. Oké, ja, misschien soms wel een beetje. Maar je kunt me helpen voor de prijs van 1 koffie op een terrasje per maand. En daarvoor krijg je heel wat terug op mijn Patreon-pagina. De link staat in iedere videobeschrijving. Kan je dan een keer normaal doen, zeg? Het is alsof ik mijn diepste geheimen met jullie deel. Soms spreek ik dingen heel mijn leven verkeerd uit, om er dan op de harde manier achter te komen. Keer op keer. Dandelion. Dandelion, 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 dandelion. Dandelion. Gelukkig luisterde ik na de opnames eens een podcast in het Engels over de paardenbloem. Dandelion. Toen ze het uitsprak, kreeg ik warm en koud tegelijkertijd. Oh nee. Ja, dan heb ik maar besloten om er een niet al te professionele voice-over over te zetten. Dus moest je je afgevraagd hebben wat er aan de hand was tijdens het kijken, wel, dan weet je het nu. Verder zijn er nog heel wat andere dingen waar ik niet zo goed mee overweg kan. Zoals bijvoorbeeld, je gaat er dus van zweten, maar het helpt ook. Ja. Ik was ook een beetje kamille thee bezig. Dat vind ik meestal nogal een ongemakkelijk moment. Hoe reageer je dan als je daar langs de kant, tussen de struiken, tegen een boom, jezelf zit te filmen? Dan 250. Komt die te koop? Gewoon negeren? Ja. Toch maak ik er ondanks alles het beste van, zonder al te veel, je weet wel. Nare gevoelens. Ook al is het soms pijnlijk en levensgevaarlijk, toch wil ik het nog graag lang verder blijven doen. Wil je hem ook nog lang verder zien doen? Neem dan zeker eens een kijkje op de Patreon-pagina en installeer de app op je telefoon, zodat je zeker niets mist. Phew, toch heeft het ook altijd een opluchting als de opnames voorbij zijn. Bedankt voor het kijken en tot snel. Au, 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 au.